Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Irene Lardenooije, die we beter kennen als Irene Lardi uit Stijn, geboren in Maasluis en opgegroeid in Geleen. Als jong meisje rende het alle talentenjachten af, want zingen was zijn passie. De landelijke doorbraak vond plaats in een strandhotel in Zandvoort, waar Irene in 1966 de Miss Talentverkiezing won. Ik wou dat graag. En mijn mam die stond er eigenlijk van het begin af aan achter. Ze hebben mij ook al op jonge leeftijd hou ik al pianoles, ik heb balletles, ik heb nog gitaarles gehad, solfège, notenleer. Dat hebben ze mij allemaal laten volgen. Maar mijn pap die hou zich het van eerst de school afmaken en dan misschien eens gaan zingen. En heb ze dan nog gelust dat? Nee. Nee, ik ben dus gewoon door die talentenjachten steeds verder gekomen. En op een gegeven moment zag hij ook in van dit is wat het wilt. En daar is het ook goed in, dus laat maar gaan. De volgende artiest is een zangeres uit Limburg en ze heeft wat moeilijkheden. Ze zoekt een man. Welke man, vraagt u? Dat gaat ze u zelf vertellen. Ik wil geen man die altijd braaf is. Irene Lardi. Want de sleur gaat aan je knagen, steeds hetzelfde alle dagen. Daarom kijk ik uit en geef mijn ja, word niet te vlug. Ik wil geen man die altijd braaf is, die een nul is en een slaaf is. Maar een man die houdt van lokkend avontuur. Urk. Ja. Hoe vaak zal ik die vissers van hier weg zien gaan? Nu ben ik alleen, want ook hij is erbij, maar hij... Dat was op uitnodiging van Kitty Knappert, de regisseuse van de NCRV destijds. Die deed ook de programma's Hup Holland Hup, regisseerde ze. Toen ben ik dus een dag of 2 dagen geloof ik op Urk geweest. En bij een Urkse familie in huis geweest. Met mijn mam samen, die moment gegaan. En die hebben me geholpen met dat kostuum. En er was nog zo'n mutsje bij met van die knopjes hier. Dit zat helemaal zo in die wangen. Hè? Ik heb toch al best wel veel wang. Dus dat zat echt na zo'n dag, wie ik dat afdeed. Je zag ze helemaal die putten hier zo in. Dat deed best wel pijn. Dus dat vergeet ik nooit meer. Maar het was wel een hele leuke dag, een hele leuke opnames geworden. Aan de kade en ik zie ze niet meer, maar komen ze terug met hun netten vol vis, zegt hij. Want ik weet dat ik wie ik in Hilversum en zo kom voor die tv-opnames en dan met Patricia Pai en Connie Baas en Connie Vink en Siska Peters, Imca Marina, als ze dan door met samen is in het begin, hebben ze toch zo gehad van, die zijn veel, en die worden veel vrijer als ik. Die durfden van alles te zeggen en zo, en dan hou ik zo gehad van, dat zou ik nooit durven. Voor ik het wist was het te laat. Jij kwam in mijn leven zo onverwacht. Je lachte maar even. Ik had nooit gedacht dat jouw tovermacht mij zo een schop zou kunnen geven. Dit is de allereerste keer. Kunstig aanrijden in zo'n auto. Was nooit verliefd zoals op jou. In een auto? Ja. Is dat dan geweest? Ik loop al wakende te dromen, omdat ik zoveel van je hou. Toen was ik op weg naar een of ander kasteel. En daar hou ik een tv-opname met een klassieke zangeres. Dat waren dus artiesten, die kosten dus een artiest van een ander genre uitzoeken om daar een opname mee te doen. En zie hou mij uitgezocht. Dus wie je dat hoort, je denkt, Marlene Tyler en ja. En dan ga je ze dichter interesseren natuurlijk. En toen heb ik ook het opnames van haar gezien. Maar ik moet zeggen, het was hartstikke leuk. Vertel eens,
Wat vind je nou van mijn beroep, zo operazangeres? Ja, het is natuurlijk iets heel anders dan ik persoonlijk gewend ben. Ja. Ik vind het erg mooi en ik heb zelf, een paar jaar geleden wilde ik zelf die richting volgen. Dus operette, opera. Ja. En het is allemaal een beetje in het niets gelopen, omdat ik dus al gewoon als gast op avonden zong in showprogramma's. Ik heb je gezien op de Willem Dijs Show. Ik vond het ontzettend goed. Het is me toen opgevallen. Dat was lang voordat we wisten dat we ooit een keer zouden ontmoeten. En ik vond je echt goed en ik vond je ontzettend mooie stem hebben. En ook echt goede presentatie ook. Dat was erg leuk. Dank u wel. Ja. Wanneer besluit zich als Irene Lardy om de gebiedje in de Vasteloven te douwen? Ja, dat komt eigenlijk gewoon dat ze daarvoor benaderd wordt. Dan hebben ze bijvoorbeeld een liedje, wil zich dat zingen. En nou ja, oké, dat wil ik dan wel. Het bekendste van mij is natuurlijk met Vasteloven ben ik geboren. Ja. Dat is gewoon zo'n grote hit eigenlijk geweest. En nog, als ze ergens komt dan in de Vasteloven stiet, dan verwachten ze dat gewoon van. Met vasteloven ben ik geboren. Met vasteloven in het Limburgs land. En tot er schoonsticht ben ik verloren. Maar met vastelovend, ja, dat is gewoon ook zo gegangen, hè? Door toeval. Dat Gustijne zag van, ik ben met een liedje bezig over Bertha Paulussen. Dat vind ik echt het verdicht. Zou zich dat willen opnemen en meedoen in Gelijn aan het liedjesconcours. Ja, de oprichter eigenlijk van het LVK. Ja, mede-oprichter, hè? Met Bert Salde en Harry Schenkelaars, mijn oude baas nog. En ja, dat vond ik eigenlijk direct een leuk idee. Eerst dacht ik wel van, god, dan moet ik opeens met mijn oude dag nog weer aan een talentenjacht gaan meedoen. Want zie het erboven gegarandeerd. Iedereen was onze liedjes geleerd. Ja, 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 zo het de Bertha bedoeld. Dat veel met z'n allen die blad blieven kallen. Zo het de Bertha bedoeld. In het Limburgs gezongen en Limburgs gemoed. Lai, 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 dikke, dikke. Ze moesten proberen om er goed uit te zijn, de conditie, de stem. Het moet allemaal in stand gehouden worden. En dat wordt natuurlijk wie ouder of zo wie moeilijker. En ik heb dan gezegd, ik blijf niet op de bühne staan totdat ze nu zeggen van, nou, die moet nu echt wel eens stoppen. Dan wil ik dan voorzien. Maar over het algemeen ben ik er heel tevreden over. Kijk ik terug op een hele mooie jaren. Ik heb in oktober vorig jaar mijn 50-jarig jubileum gevierd. En ja, voor mij wordt dat eigenlijk ook wel een mooi hoogtepunt natuurlijk, om dat met te kunnen maken. En ja, wat er nu nog op me afkomt, dat zie ik dan wel. Met